Als ik naar Nederland wil gaan, moet ik een visum krijgen. Dat is heel streng. Maar dan kun je ook hier in een rij komen staan of je moet de afspraak maken hier. Ja. In die zomertijd dan zit die rotsen vol hier met mensen. Mensen die de duik komen nemen of hier zwemmen. En dan hier natuurlijk een zwembad hier. Ja, nou, hij is iets dieper gegaan. Nou eten wij vandaag bij Simonstad, bij de Harbour View. Dit zijn Lucky bavianen. Dit zijn die famous bavianen. Die Chakma baboon. Lekker nat. Hetzelfde type bavianen die vinden in Krugerpark. Die bavianen zijn alleen slim, die kan zelfs autodeuren ook doen. Ja, dat is een van onze nationale parken, so dezelfde company wat Krugerpark beheren. Ja, we hebben ook een paar schildpadden hier, we hebben struisvogels, wilde struisvogels. We lopen hier vrij rond. We hebben eilanden. Hier is ook daar die bekende boord. Wij zijn nu op die zuidwestelijkste punt van Afrika continent. Dit is die laatste uitloper. Die zuidelijkste punt is daar bij Waneskrans omgeving. Ja, die park is eigenlijk vroeger 3 boerderijen. Het is niet super bekend voor zijn beesten. Ja, wel bavianen, een paar antilopen. Zebra of 2 of zo. Bergzebra, ander type zebra. Maar eigenlijk die plantengroei is heel uniek. Het is alles fijnbos. Die is struisvogelboerderij in de rechterkant. Oh. Dit is wel een grote.
Sien, dit is al reeds die tuine hier die linkerkant. As jy heel lucky is, dan vind jy die witte eekhoorn. Gaan direct naar de waterkant. Oké, wij gaan zo uitstappen op jullie. Nou, hier is een heel groot, neem eens maar een foto daarvan, de Victoria and Alfred Hotel. Nou, hier is een heel grote teken, Cape Town, op de grond. Daar is de statues van Mandela en van F.W. de Klerk en Bishop Tutu. En ik denk Albert Lutuli van die mannen. Maar ja, als je hier binnenlopen en naar links, dan zie je die hele lange witte gebouw daar. Overal restaurants. As jy binne gaan daar, daar is overal Money Exchange in die eerste hal. Maar as jy daar binne gaan, is dit 'n shopping mall.
namens ons allemaal heel erg bedankt. Stop. I really tried my best. Ik heb ook genoten, hè. Dus don't worry. Dus, je gooit veel mensen bij elkaar en wij reizen zo mooi land. Een tijdje langer reisdagen, maar we hebben toch een prachtig land. Ik hoop je hebt genoeg gegeten. Dank voor alles en bedankt voor altijd mooi op tijd zijn. Echt bedankt. Ja, oké. Dear passengers, welcome to Amsterdam.